Goedemorgen vanuit Ho Chi Minh, oftewel Saigon, hoe je het ook wil noemen. Ik ben net de deur uitgegaan van het hotel. Ik heb me uitgecheckt. Ik heb een banh mi op. Hij was echt super lekker. Super goed gevuld. Er zat kip op, ei, van dat gedroogd vlees. Ik weet even niet hoe je dat moet noemen. Koriander, echt super veel. Maar toen kwam ik dus Marta tegen. Het meisje waar ik gisteren mee in de bus zat ook. Super toevallig. Ik was haar naam vergeten. Dus ik zei, hey. Maar ze hoorde me niet. Dus ik rende met dat broodje achteraan. En toen hebben we even samengelopen. Maar iedereen heeft natuurlijk zijn eigen bestemming. Het is ook haar laatste dag hier. Ze heeft nog maar een paar uur en dan moet ze naar het vliegveld. En ik ga richting Brook Street. We hebben ook nummers uitgewisseld voor als we elkaar weer misschien weer kunnen meeten op dezelfde plek. Als we op dezelfde plek zijn dan. Dus dat is wel leuk. Nu ga ik dus richting Brook Street. Ik dacht, daar ga ik even een cafeetje zoeken om lekker te eten. Want daar hebben ze vast wel leuke cafeetjes. Maar toen kwam ik zo'n bambi kraampje tegen. Toen dacht ik, ik neem een bambi. Oké, ik ben er. Dit straatje heet Brook Street. Daar hebben ze allemaal schattige boekenwinkels. Waarschijnlijk heel veel in het Vietnamees. Dus ik zou ook niks kopen. Ik heb ook geen plek in mijn koffer. Maar het is wel gewoon leuk om even te zien. En misschien een leuk cafeetje opzoeken. Het zijn gewoon allemaal boekenwinkels, kaarten, veel boeken. Volgens mij, ja, dit zijn allemaal Vietnamese boeken. Nou, dat kan ik dus niet lezen. Ook Vietnamese, ook wel wat Engels zie ik. Het is gewoon een klein schattig straatje. Vanuit de Book Street ben ik nu bij de post office. En ik ben weer herenigd met Marta. We komen elkaar voor de tweede keer tegen. Echt niet normaal. I follow her. Yeah. Dus we gaan nu hier even kijken. Volgens mij stelt het niet heel veel voor. Heel veel mensen gaan hier wel een kaartje sturen. Maar ik denk ik niet. Zo lang ben ik nog niet weg. Yeah, it's really for tourists. Iedereen hier ook een kaartje aan het schrijven. Al deze toonbanken. Zeker wel heel leuk als je lang weg bent, maar ik ben nog maar een maand weg of zo en ik spreek mijn moeder elke dag. We waren best wel een lange tijd op zoek naar café apartments. Nou, ook weer niet heel lang, gewoon een paar minuten. Ik kon het echt niet vinden, maar ik was dus boven ons. Yeah. En pas vanaf een afstandje kan je het zien. Dat is dit. Een heel bekend gebouw met allemaal cafeetjes. Dan kan je zo op het balkon zitten. Het is heel erg bekend hier. Dus we wachten nu op de lift om naar boven te gaan. We moeten natuurlijk ook van tevoren een café uitkiezen. Want elk café ligt op een andere verdieping. So we take the 6? Yeah, what? Get free manicure when you buy drink. Oké. Okay. Ik heb een milk tea met tapioca en coconut jelly. Me, a beer. 12 a.m. But it's already 12 a.m. Yeah, so I'm okay. Spanish, what can I say? Best wel lekker hier met uitzicht. En ook wel een windje. Nu je eenmaal zit, is het best wel lekker. Net als het echt warm. Als volgende spot wil ik naar de War Museum gaan. Een hele bekende museum hier in Ho Chi Minh. Dus daar moet ik heen gaan. Vooral naar alle informatie van gisteren ben ik daar heel erg nieuwsgierig naar. Ik heb een Grab scooter geboekt. Even kijken waar ik ben hoor. Okay, ik ga hem heel even zoeken. Oh, kijk hoe mooi dit is. Met al die draken. Super leuk pleintje. Kijk, hij moet hier tegenover zijn. Ik heb het gevoel dat hij het is. Ik ga het even vragen. Wat spannend dit. Taxi genomen, de Grab met de scooter naar het War Museum. Dat was echt een leuke ervaring, die moest ik een keer doen. En nu ben ik bij de War Remnants Museum. Heel erg benieuwd naar. Ik ben binnen. Het eerste wat ik zie zijn al deze oude toestellen, tanks. Maar ik ga als eerst naar binnen. Misschien dat ik zo nog even hier rond ga kijken. Even een aircootje pakken en gewoon heel veel informatie opslaan. Ik vind het super interessante geschiedenis hier. Ik denk echt vooral door gisteren en door onze tourguide. Die vertelde alles zo leuk en interessant. Hij was grappig, maar gewoon ook heel informatief. Ik vond het gewoon echt interessant wat hij allemaal vertelde. Ik heb een koptelefoon gekregen om een audio guide tour te doen. En een plattegrond. Dus ik ga die nu volgen. Hier begin ik.
Dus een beetje algemene informatie. Je ziet hier een overzicht wat echt super indrukwekkend is. Je ziet bijvoorbeeld dat de Vietnamese oorlog 17 jaar duurde. Terwijl de Tweede Wereldoorlog en de Koreaanse oorlog maar 3 jaar duurden. En kijk even hoeveel het heeft gekost. En ook hoeveel bommen er zijn gebruikt. Het is echt gewoon een verschil. Hier kan je lezen dat ze vanuit het vliegtuig ze hadden gespreid. Echt superveel. En dit heeft gewoon echt hele nadelige effecten. Door die Agent Orange geeft het geboorteafwijkingen. Maar ook gewoon afwijkingen als je daarmee besmet raakt. Of in aanraking komt, zeg maar. En het gaat ook van generatie op generatie. Je ziet nu ook gewoon mensen op straat die dus die geboorteafwijkingen hebben. Of misschien geen armen. Of dat ze niet recht kunnen staan, zoiets. Net als dit jongetje met die vingers. En deze baby. Echt heel zielig. Het is zoveel informatie. Je kan verschillende audio's luisteren. Er zijn 82 audiofragmenten. Ik kan ook niet alles luisteren en het is echt te veel informatie. Ik luister ook niet alles. Soms loop ik er gewoon langs, maar die foto's zijn wel indrukwekkend. Maar niet alleen lichamelijke afwijkingen. Deze heeft bijvoorbeeld iets met het zenuwstelsel. We zien een foto die meerdere awards heeft gewonnen. En gisteren zagen we serieus dat meisje die daar loopt. Wat natuurlijk nu geen meisje meer is, maar een vrouw. Zij was gisteren dus ook bij die Cheats en ons. En zij was daar ook met de fotograaf die je daar ook ziet. Hier rechts, die fotograaf was er en zij. Hier zie je nog meer wat voor effect Agent Orange kan hebben. Het is echt heel heftig. Het is inmiddels 4 uur. Ik heb alleen een bambi gegeten. Maar ik wou het museum ook niet overhaast doen of ja, zomaar weggaan. Dus ik ga nu even een lunchplekje zoeken. En ik loop nu langs een park of eigenlijk door een park. Het is zo lekker rustgevend. Hoewel er wel scooters hier zijn, is het alsnog gewoon lekker. Lekker, ik ben rustig zo. En ook twee van die draken als je dat kan zien. Daar. Ik denk vanwege Tet, want hier vieren ze ook Lunar New Year. Net als in China. Dus dat is net geweest. Dus je ziet nog allemaal van die versieringen en zo. Allemaal draken. Dus dat is nog wel heel leuk om te zien. Ik denk altijd alleen maar aan Food Diary als ik aan het eten ben en niet aan mijn vlog, sorry. Ik heb spring rolls gehaald, 2 stuks. Er zitten van die gedroogde garnaaltjes in, worst, verse kruiden, sla. Maar ik ben altijd gewend dat hij zacht is, dus dat je de rijst wel eerst nat maakt, dat hij wat zachter gewoon is. Nu is hij nog hard, dat is een beetje gek, maar ik heb er al 1 op. Nog 1. Dippen met, ja wat is het, black short hoisin saus, sambo, binda. De smaak is lekker, maar ik heb toch liever dat de buitenkant wat zachter is. Okay, dit is Bentham Market. Ik was de vorige keer ook al hier. Eerste avond was ik hier en toen was de helft dicht. Dus ik ga nu weer even rondkijken. Nu is het overdag, dus alles is open. Ik ga denk ik niks kopen, want ik weet dat de prijzen hier hoger zijn dan normaal. Omdat het echt voor toeristen is. Je hebt hier ook allemaal eetstentjes. Die waren de vorige keer allemaal dicht. En natuurlijk al deze kraampjes met spulletjes. Het is best wel groot hier. Ik kan er nog helemaal verder lopen en daar ook. Het is hier zo groot. Het is echt zo groot hier. Ik moet gewoon ook echt zoeken naar de uitweg. Oh, ik zie het al. En er zijn zoveel spullen dat ik denk, laat maar. Want ik kan gewoon niet kiezen of ik iets wil of niet. En wat ik leuk vind. Er is gewoon te veel. Zoveel scooters. Welkom in Ho Chi Minh. Het is inmiddels al een beetje donker aan het worden. En ik liep net langs de Bentham Market weer. Want ik ben eigenlijk onderweg naar café appartements waar we dus vanmiddag ook waren, want ik dacht ik wil toch nog wel een leuke foto daar gewoon voor de herinnering en die had ik niet gemaakt vanmiddag. Dacht er wel aan, maar op dat moment had ik het zo warm en als het zo warm is dan heb je echt nergens zin in. Dan heb je echt geen zin om foto's te maken, want ik ben helemaal bezweet. Nu is het 6 uur en het is echt al een stuk afgekoeld, dus nu is het gewoon lekker eigenlijk om te lopen. Ik heb ook een foto gemaakt bij Bentham Market. Ik denk toch met mijn DJI is het mooier. Als het een beetje donker is, vind ik de iPhone echt slecht. Uitgeput. Ik kan nooit zo goed lopen
en veel praten, ben ik echt uitgeput. Oh, ik ga nu wat rustiger lopen. Ik wil eigenlijk daar zijn als het... dit is heel eng. Oh mijn god, zwerfhondje. Ik kwam echt zo op me afgerend. Ik wou er eigenlijk zijn als het nog niet helemaal donker is. Dus nu, op camera lijkt het nog wel licht, maar het is al wel redelijk donker. Ik vind dat dan net iets mooier. Gewoon net wat schemeriger. Maar dit wijkje is echt een beetje een luxere wijkje. Ja, het ziet er ook heel anders uit. Je zag al gelijk Rolex dus. Maar het zijn meer merken en zo. Even kijken, ik ben er bijna. Kijk, dit is het pleintje. En daar verderop is dan die café appartement. Super leuk vanaf deze kant. Ik ben blij dat ik er weer ben. Echt. Ik denk dus echt nog vanwege de tijd. Ik weet het wel bijna zeker, vooral door die dragon. Of is het altijd zo? Want het lijkt echt heel ingewikkeld om in elkaar te zetten. Het lijkt alsof het hoort. Het is echt heel mooi. Alsof ik in een attractiepark ben. Echt heel mooi. Ik heb echt gemerkt dat het voordeel is van alleen reizen, dat je gewoon met niemand rekening hoeft te houden. Als ik nu naar het café appartement wil, dan ga ik dat ook gewoon doen. Ik hoef er niet meer te overleggen met iemand. Want ja, soms voel je een beetje dat je tot last bent. Of ik wil straks shoppen, dan ga ik dat gewoon doen. Echt serieus, kijk hoe mooi zo in de avond. Het is echt, echt een verschil. Oh my god, slangen. Alweer. Ik hoef hem niet meer om mijn nek. Oh, ik zie nu dat dat hoofd beweegt. Hoe leuk. Allebei de hoofden trouwens. Maar echt heel langzaam beweegt het. Ik heb echt weer mega honger. Want ik heb dus alleen maar die bami op. En twee van die kleine springrolls. En nu ben ik dan bij een restaurantje en ga ik lekker veel eten. Lekker. Zoveel smaak. Een goed gevulde kom en zoveel smaak. Wat wil je nog meer? Ik ben nu bij een zaadje. Ik wil kleurlenzen halen. Ik zag deze al de eerste dag. Maar ze kan geen Engels. Ik kan geen Vietnamees. Dus het is een beetje lastig. Dus deze twee zijn nieuw. Ik denk dat ik wel iets van bruin wil. Of zo. No, this one too light. Too light. Ik ga het bij deze houden. Dus een bruinige, een natuurlijke. Niet met van die grote lenzen dat je ogen heel groot lijken. Gewoon een beetje normaal eerst. 6 maanden voor rond de 300.000 is het. Dus echt super goedkoop. Ik heb mij even in het hotel opgefrist. Vandaar dat ik er zo uitzie. Ze roepen nu iets om. Maar ook omgekleed in iets meer comfortabele kleuren. Gewoon een topje en zo'n losse, beetje langere broek. Want misschien is het wel koud in de bus. Heb ik gezegd dat ik nou met de bus ga? Volgens mij wel, hè? Ik weet het niet. Ik ga in ieder geval met de slaapbus naar de volgende stad. De volgende stad is Dalat. Ik vind het wel leuk, maar ik vind het ook wel weer jammer. Want ik vind deze stad echt superleuk. Maar ik weet zeker dat Dalat ook heel leuk gaat worden. Ik dacht dat ik een uur te vroeg was. Want mijn bus zou eigenlijk om 11 uur gaan. En ik was hier al 9:55 ongeveer. Dus er stond wel van wees op tijd. Een uur eerder stond in de mail. En in de andere mail stond een half uur eerder. Maar ik ben een uur eerder gekomen voor de zekerheid. En opeens... Waar is mijn ticket eigenlijk? Oh, hier. En opeens gaat hij om 10:30. Dus gelukkig ben ik te vroeg. Ik moet nu nog maar 20 minuten wachten. Ze roepen mij zo om. Ik ben heel benieuwd naar de bus. Ik moet 5:30 met de bus. En ik kan gewoon lekker slapen, want het is een slaapbus. Het vervelende is wel, ik heb echt zoveel spullen mee. Ik heb een kleine koffer en een grote koffer. En dit heb ik net geshopt. Maar dat komt dus omdat in China, Korea, Japan, waar ik dus nog heen ga, dat het daar een stuk kouder is. Dus daar moet je echt wel truitjes aan en ook wel een jas. En hier is het weer zo heet. Dus ik moet en zomer en een beetje winterachtige kleren meenemen. En ik wil nog shoppen. Dus ja, het zit echt bomvol. Ik denk dat ik een van de laatste dagen hier in Vietnam mijn pakket naar Nederland stuur. Ik denk niet dat het heel duur is. Onder de 100 euro denk ik wel sowieso. Want als ik bagage bij ga kopen of... Nou, het past eigenlijk niet eens meer. Ik wou zeggen,
kilogram bijkopen. Want voor mijn grote koffer mag ik maar 16 kilogram meenemen van Korea naar Japan. En binnen Korea, dus van Busan naar Seoul, is ook een vlucht met alleen maar 16 kilogram. Maar het past ook niet. Ook al doe ik meer kilogram, het past gewoon niet. Dus ik moet echt een pakket sturen of ik kan niet meer shoppen. Maar ja, ik ga naar zulke leuke steden nog, landen, waar je zo goed kan shoppen. En hier in Vietnam kan je ook blijkbaar heel goed shoppen en echt goedkoop. Dus ik ga gewoon los en ik ga gewoon een pakket sturen. Hier een leesje. Soms zeg dat deze heel lekker is. Het is komkommer smaak. Ik vind het zo raar, komkommer met chips. Maar okay. Deze dus schijnt heel bekend zijn in China. Ik heb hem al de hele tijd meegeshout. En op Shanghai vlieg had ik ook niet gegeten, dus ik ga hem nu proberen. Het ruikt een beetje naar zeewier of zo. Heel lekker. Niet verwacht. Het smaakt naar komkommer, maar chips. Echt lekker. Dit is hoe de bus eruit ziet. Hetzelfde als die, daar kan je het beter zien. Het verbaast mij serieus hoe goed dit eruit ziet. Ik had het echt niet verwacht. Het zijn zo twee verdiepingen, zeg maar. En je hebt echt gewoon superveel plek, kijk. Ik moest mijn schoenen uitdoen en in mijn tasje doen. Dus dat betekent al dat het best wel schoon is. Dat het niet allemaal vieze schoenen zijn. Ik heb zoveel plek. Ik heb zelfs een tv. Ik weet niet of die het doet. Kan volgens mij ook opladen, ja. En ik heb ook water. Ik had zelfs nog water gekocht. Dit is zo lekker privacy. Heerlijk hoor. Het gaat helemaal goed komen. Ik ben benieuwd of de tv het doet. Ik heb hierop geklikt, nu is die groen. Maar er gebeurt niet veel. Misschien als het pas gaat rijden, geen idee. Oh, dit vind ik zo fijn. Oh, ik heb ook nog een deken. Lekker hoor. Ik weet niet of ik straks stil moet zijn. Misschien gaat iedereen slapen of zo. Dus ik ga het dan hierbij laten, want morgen ben ik in Dalat, morgenochtend al, echt om 5:30, 5:30 zoiets. Ik weet niet of het uit gaat lopen of dat we eerder daar zijn, maar vroeg in de ochtend in ieder geval. Ik denk niet dat ik kan inchecken, dus ik ga mijn koffer daar laten waarschijnlijk en dan lekker een ontbijtje zoeken. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk vonden, laatste dag van Ho Chi Minh. Ik heb het echt heel leuk gehad in deze stad. En ik verwachtte, of veel mensen zeiden dat Ho Chi Minh tegen zou vallen. Hè? Ik dacht wel, het zou op Bangkok lijken. Dus voor mij was dat wel prima. Maar veel mensen zeiden dat dat tegen zou vallen. Of tegenviel, op internet dan. Dus ik had niet mega veel verwachtingen. Maar ik vond het zo leuk. Ik heb me echt vermaakt. Ik heb het echt heel leuk gehad. Dus het kan eigenlijk alleen maar beter worden. Ik hoop dat jullie de vlog leuk vonden en bedankt voor het kijken. En wie weet tot de volgende video. Doei!